Goeie en welkom bij Noorderwien, het muzikale dwarsplein van Friesland. Met straks optredens van Joanna, jaren 50 een beetje. De Crazy Tunes Jazz Band, jaren 20 van de vorige eeuw. Jeremy Johnson en Marije de Vries komen nog. En Denise Rivera. Noorderwien live. Noorderwien live. Noorderwien live. Bij Willem de Vries. Ven a mi lado y sin palabras solo abrázame. No estamos solos, con mi mirada te acariciaré. Esta noche yo te entrego mi alma y mi ser. Dame la mano, con mi cuerpo sentirás calor. No tengas miedo, con un beso encontrarás mi amor. Y esta noche yo te entrego todo mi querer. Y este silencio no lo puedo describir, siente el silencio. Si te puedo seducir, este silencio no lo puedo describir, este silencio. Kom bij me liggen, sla je lijf om me heen, ik heb het koud gehad. Je hoeft niets meer te zeggen, de waarheid spreekt, al houdt ons ook contact. En vanavond toont de liefde haar ware gezicht. En het is zo stil in mij, ik heb nergens woorden voor. Het is zo stil in mij en de wereld draait maar door. Het is zo stil in mij, ik heb nergens woorden voor. Het is zo stil in mij. Iedereen kijkt, maar niemand zegt wat hij denkt. Iedereen lijkt, maar niemand is wie je denkt. Stil in mij, stil in mij, zo stil in mij. Het is zo stil in mij, ik heb nergens woorden voor. Het is zo stil in mij, en de wereld draait maar door. Het is zo stil in mij, ik heb nergens woorden voor. Het is zo stil in mij, en de wereld draait maar door. Silencio en mí. Ja, wat een begin van Noorderwien. Maar natuurlijk de klassieker van Dikhout. Stil in mij. Ja, Il Silenzio. Prachtig, het Spaans. En dan heb ik nog Denise Rivera, geweldige jongeres. En dat even nog het begin van Noorderwien. Leuk dat je er bent, Denise. En dank je wel. Ja, dank jij wel. Heel erg bedankt dat ik hier weer mag zijn. En ja, dit is een single geproduceerd door Peter Kraker. En Friese topmuzikant en producer. En ja, de inspiratie is inderdaad om Nederlandstalige liedjes een beetje een Spaans hoesje te geven. Oh, dat is jaren slagen. We zijn weer mooi mee bezig, dankjewel. Waarom dit nummer? Of gewoon is dit een onderdeel van meerdere nummers? Daar stinkt, nou, die vind ik wel leuk om eens even echt te pakken. Nou, dit is een begin inderdaad. Ik heb natuurlijk Nayada in het Spaans.
Het volgende is een geheim, maar we zijn wel bezig met de volgende inderdaad. Dus ik ben heel benieuwd. Ik ben benieuwd naar de reactie van zijn band dan. Ja, nou toevallig komen ze naar Ja, dit weekend, hè, naar Neushoorn. mensen, ja. Dus dit is wel heel fijn om het met hun te delen. Maar Martin, de zanger, was heel enthousiast over deze versie. En het heeft op landelijk radio gedraaid, nog steeds. Dus dat was mijn doel. Ja, Frits Spits weer zelfs enthousiast hoor. Het was heel enthousiast inderdaad. Het heeft ook gedraaid op Radio 5. En ja, jij bent mijn grootste steun. Dus jullie allemaal bedankt. En ik hoop dat meer mensen het leuk vinden om te draaien. Ik zou het fantastisch vinden dat het een hit wordt. Denise. Ja, en dit is het Safvolste project. Du hast al Safvolle bij de kop gewoon van DJ's tot het inspreken van Maxima. Nou ja, ik een enorme list van dingen die je al dien hast. Maar dit is een beetje het nieuwe project dus. Ja, dit is een nieuw project en het komt echt van het hart. En ja, ik wil ook Nederlandstalige liedjes delen met de Spaansprekende wereld, met de rest van de wereld. Dus het is een beetje ook van ja, trots dat ik in Nederland woon en van die mooiste liedjes zeg maar ook een andere bewerking van maken. 11 november sta ik met Candy Dolphin Club Dauphine. Heb ik net vanochtend gehoord. Dus yes. Dus er komen hele mooie dingen. Ja, nogmaals heel erg bedankt. Doe ik bedankt. Denise Rivera. Fantastisch, no? Goed. Dat weer het begin van dit programma. Ga lekker zitten. We hebben fantastische muziek onder oren van dit duo. Eigenlijk is het een trio, maar ik weer solo. Nou goed, drie singer-songwriters bij elkaar. En dan krijg je dit resultaat. Jeremy Johnson en Marije de Vries. Live in Noorderwien. Soft symphony, row of chipped rosary beads, spring drifting in on the breeze, still nothing new. Slim cigarette, fiction born solely from that, bunny boots slow from a hat, still nothing new. I'll hold you to your words. If you hold me to my fantasies, we'll float from world to world. One day we will land to see the smile catching me. The smile catching me. 12:56, sense of a partial eclipse, battling self-censorship is nothing new. Sun, it rests upon my face and soothes this noise. Rat race does generate, it generates. I'll hold you to your words. If you hold me to my fantasies, we'll float from world to world. One day we will land to send. Smile, we will catching me. Smile catching me.
Ja, prachtig nummer. Mooi. En lieds. Je speelt in deze Noorderwien studio. 1256, als ik het goed ga. Maar daar zitten we aan praten met de screwers van dit nummer. Jeremy Johnson, hij is on tour. Komt uit Engeland, singer-songwriter. En dat doet hij met uw eigen, Marije de Vries. Ja, dat is geen Engelse dame, maar die komt gewoon uit Friesland bij. Ik praat eerst even met Marije. Hoe is het eigenlijk? Goed. Ja? Ja. Druk on tour dus. Ja, we gaan naar Engeland volgende week. Ik zag het. Ja. Wat voor tour wordt dat? Ik bedoel, is dat een soort duo-tour of ben je ter ondersteuning? Wat ga je er doen? Nou, we hebben samen met dus Jeremy en ook Masha, met wie ik vroeger heel veel heb gezongen, die woont nu in Canada, hebben we samen tijdens de coronatijd een band gevormd en zijn we gaan schrijven op afstand. En dit liedje is daar ook één van. Prachtig trouwens. Ja, dank je. Maar jullie zijn als een soort band op pad dus? Ja. Masha is ook in Nederland, dus volgende week gaan we met z'n allen in het busje van Jeremy, waarin hij woont, gaan we naar Engeland. Wat dat betreft echt een muzikale gypsy dus. Ja, zeker. Ja, zeker. Ja. Hoe zijn jullie elkaar tegengekomen? Een keer tijdens een open mic avond in Groningen. Ik denk misschien wel 5 jaar geleden of zo. Ja. Doe je solo nog iets? Ja, ik ben wel bezig, maar ik heb niet nu een project waar ik mijn volle aandacht aan geef. Ja, en vooral dit zal alle aandacht ook wel weer trekken wat dat betreft. Hoe gaat dat? Er is veel met internet contact met elkaar en elkaar ideeën sturen? Ja, we meeten elke week. En als we schrijven, dan schrijven we ieder zoveel mogelijk een stuk. En dat sturen we dan naar de volgende, zeg maar. Dus dat gaat dan het rondje af. Totdat iedereen het liedje heeft gehad. En dan kijken we, oké, hoe ver is het? En is het leuk genoeg om uit te brengen? Ja. Leuk. Spannend verhaal ook. Jullie spelen onder andere hier in Nederland. Volgens mij nog wel andere landen. Is dat constant dus met deze band, om het zo maar eens uit te drukken? Ja, alleen Masha die speelt nu niet mee natuurlijk. Maar die gaat vanaf volgende week aansluiten. En dan gaan we echt met z'n drieën. Hoe heet de band eigenlijk? Of moet ik gewoon zeggen Jeremy Johnson en Marije de Vries? Pinfeather. Pinfeather. Ja. Daarop is daar nog een verhaal achter? Nou, eigenlijk niet echt, nee. Gewoon een mooie naam. Ja, precies. Ja, mooi woord. Ja. Praat straks met Jeremy weer door. Eerst nog een nummer. Welk nummer gaan jullie nu doen? Riverboat Man, die is van hemzelf. Die ken ik en die is heel erg mooi. Live in Noorderwien. Hello, old friend, I see you've come back this way. Like a tide that laps at the seashore, day after day. Siren stole my heart, she sang it away on the breeze. We should have known from the start, sirens, they sing with ease. I gave my love to the riverboat man, he sailed away. Gave my love to the riverboat man, all I did was wait. I gave my love to the riverboat man, he sailed. Gave my love to the riverboat man. Words to open my mind, but I fell between the cracks. Chastised when I think of those times, but it's too late to turn back. Still drawn to that siren call on those lonely nights at sea. Thank rocks that left my skin torn for the wisdom that I need. I gave my love to the riverboat man, he sailed away. I gave my love to the riverboat man, all I did was wait. I gave my love to the riverboat man, he sailed away. I gave my love to the riverboat man.
Gave my love to the riverboat man. He sailed away. Gave my love to the riverboat man. Ja, alweer zo'n prachtig versje. Marije de Vries hier, Jeremy Johnson, Riverboat Man. Ik had sinds die hangen al eens jet in deze studio en Piekenvel. Goosebumps. Goosebumps. Oh, thank you. When did you write that song? When did I write that song? A while ago, I think. It was a couple of years ago. I think it was pre or just as the pandemic was kicking in. And it was written about a long-lost dama, one of my long-lost loves. And yeah, it was just came out of nowhere, and as songs do. And suddenly I'm playing it on Noorderveen, so that's great. Great to have you again here. Now playing with a band. Yes, so I've shoehorned my friends Mariah de Vries and Marcia Maria, who's a singer from Groningen, and we started writing together. Actually, we started writing just as a pleasure project. It wasn't really destined to be a band at the beginning of COVID because we had nothing to do as musicians, and it just kind of evolved, and we started producing songs and releasing them, and then it seemed sensible to give it a name, and Pinfeather was the name, and now when I come to the Netherlands, I play with Mariah and Marcia whenever I can. And doing a tour in England. We are, yes. So it's off the back of an originals tour that I'm doing. So I've got 5-6 dates across the south of the UK, and I invited the guys to come along because we've got 2 or 3 songs that we've released, and we thought we'd all go on tour together and travel around the UK and play music for the great people of the UK. So. Leuk, het is een beetje groeit, want ze zijn natuurlijk hier net zo volle te warmen, die hele pandemie. Nou goed, op een gegeven moment ben je ontskruwing hier. Ja, van 10 jaar komt het door, het groeit terug. En dan ben je uiteindelijk een band, plak je er een naam op en dan kun je zomaar op tour met z'n allen. Dus het is ook een hartstikke mooi verhaal. Zeker dat ik 3 individuen uiteindelijk bij elkaar komen. Ja, now touring. Is everything back to normal after the pandemic? For your life? You're half a musical gypsy. You live in a car. Yeah, COVID was weird for me because what I love about music is playing live. I mean, it's my big passion. I'm very privileged to be able to write and produce and release music digitally and play digitally. I've played a lot of digital gigs over COVID, but for me, the kind of heart and soul of music is playing live and coming out and playing for the good people. And be on the road. Exactly. So to answer your first question, yeah, it feels like it's back to normal, but I still have the trauma of having to I've cancelled like 6 tours over the last 3 years or something, because every time I it was like COVID kicked in and I'd say, oh, okay, well, I'll delay the tour 6 months, and then 6 months comes by and then COVID was still around and I had to cancel again. And so there's still a little bit of trauma there of me going, okay, when's it going to get cancelled next? But the rates are getting up now again. I heard. We don't want to talk about it. No, exactly. But fingers crossed. I mean, obviously the most important thing is that people are safe and healthy. And I was happy to forego my gigs in order to have everyone healthy and safe. But nevertheless, it would be great to get back to a place where we can share the music again. Play with the band, on tour with the band. What are your solo plans? My solo plans for yourself, for the rest of my life. I don't know. I mean, keep playing, keep writing. I'm committed to this now. I love it too much to go and do something else. So, yeah, keep writing, keep. As long as I have fun and I'm excited about new projects, and Pinfeather's a project I'm very excited about, then it's all good, and we continue and keep traveling around in the van, playing shows and tunes. Keep doing that. Thank you. Marije, dankjewel. Jeremy, thank you. Zie je hem op internet. Het zijn fantastische nummers. Dat kun je gewoon streamen. En sjog hem eens een keer live. Met je trein, met je twaan. Overal in. Want dan had je echt een hele mooie Janne. Jeremy Johnson dus en Marije de Vries. Wij gaan terug bij een geweldige band. Ze komen hier uit Friesland. We kroepen waarom in de tiet. Je hebt een 20, 30. Het is wat jazz. Nou, een beetje jazz. Heel veel jazz. De Crazy Tunes Jazz Band. Live in Noorderveen.
Ja, dan waan je je zomaar even 100 jaar verliezen. Hier een 20, 30, lekkere jazzmuziek. Eigenlijk maakt dit ook helemaal in het zwart-wit. Maar ja, laten we het vooral ook modern horen. De Crazy Tunes Jazz Band. Onder leiding van fantastische dirigent. Bekend me natuurlijk als muzikant. Ja, maar een applaus! Erik. We kennen die van de wereldmuziek, van alle soorten muziek. Maar ik wist net dat het eigenlijk leuk vond. Ach, ik kan van alles, hè? Ja. Wat spreekt hij hier zo bot in oren? Ja, wat niet. Het is hele vrolijke muziek. Ik moet er zelf altijd van dansen, zoals je zag. Ja, het is een eeuw geleden, hè, deze muziek. Maar het is niet te horen. En het is ook heel hip, is het. Ben dit nummers die ik echt uit die tijd wij komen? Die ik in die periode skreun binnen? Ja, dat klopt. Met name uit New York, de jaren 20. De crisis in Amerika. Er waren destijds geweldige orkesten. Die waren nog veel beter dan wij waren. Ah, maar dit klinkt al fantastisch. Dankjewel. Waar komen deze heren en één dame wij? Volgens mij wonen we eigenlijk allemaal in Friesland, hè? Ja. En al die... ja, mooie strop. Ja, dankjewel. Ik ging eerst even naar de dame daar. Hoi. De jongst, speelst saxofoon. Al lang? Als jongen ook mijn hele leven al. Saxofoon speel je wat minder lang. En dat jongen, toen al in de bebop-stijl? Nee. Dit is echt naai van mij. Ja. Is het moeilijk? Nou, het spelen vooral. Het jong valt mooi. Ja, hè? Ja. Nou, ik kan me voorstellen, bepaalde ritmes en bepaalde melodietjes. Probeer ze dat een beetje op die 20 minuten te dwaan, denk ik. Nou, dat is wel lastig, want het is een hele oren klank toen. Maar en vooral man zong toen, hè? Net zozeer de vrouwen. Dus, Nou, ik vind het wel dorst. Hartstikke mooi, dorst trouwens. Hoe is het trouwens met de hele herenclub? ja, dat is dreig, hè? Ja, heel dreig. Maar ja, Daar wordt vooral niet bij. ja, dat zou wel leuk wezen, ja. Ja, prachtig, goed. Hier een 2030. Dat had je smaak, ik wil je voorkeur. Ja, zeker. Ja. Ik speel je al nou, zowat 50 jaar dit soort muziek. Dus, ik in verschillende Dixent-groepen speel. Ik in het fluitenkruid uit de Grange. Daar zit geen fluit niet. Dat weer eigenlijk zo'n beetje dezelfde bezetting als dit. Maar dan geen stringbas, maar een sousaphone erbij. En verder dezelfde samenstelling eigenlijk. Wat vind je ook zo mooi om deze periode, deze jazzisme? Ik vind het geweldig leuk dat het gedeeltelijk gearrangeerd is en dat je ook vrije improvisaties had. Dat vind ik het leuke eraan. Ja, maar het spreekt me heel erg aan. En vooral het improviseren vind ik mooi. En de leuke groep mensen, die ziet er prachtig uit trouwens. Is belangrijk dat je de sfeer onderling wat leuk gaat, hè? Ja, zo is het. Binnen hoeveel net gezellig? Nou, die ben heel gezellig. Ja. Daar zit een hele protte energie in de muziek, maar ik in de meesten om zinnen. Maar je hebt een oefening om deze partijen erin te krijgen? Ja, we moeten heel veel samen spelen. Het moet al je spot gelijk en het ritme is heel erg belangrijk. Dus. Ja, net te snel, net te traag. Het is dat bepaalde... Ja. De energie komt er pas uit dat iedereen hetzelfde ritme in de holle had. Het klinkt fantastisch. Ja, dank je. Hartstikke leuk, goed. Erik, je speelt in Protte, hoe doe je dat eigenlijk? Nou, we repeteren elke dinsdagmiddag. Ja. En binnenkort hebben we 2 optredens. Maar je hebt een schaamteloze reclame. Oké. 23 oktober. Autumn Leaves Festival in Bergen. 4 uur live bandjes om en om 2 podia. Je krijgt nog de groeten van de mensen. Je hebt een stage gelopen. En dan komt ons een leuke uitstapje. Ja, dan gaan we met z'n allen naar Terschelling toe. TJazz, Lakmakers TJazz. En dat is 25, 26 en 27 november. En als het goed is spelen we zelfs op de boot van Doeksen. Okay, maar T-Jazz, is dat Terschelling Jazz, maar horen we een soort van festival? Ja, dat klopt. En als het goed is, ik zit in de organisatie. Als het goed is, dan komt het elk jaar straks terug. Okay. En wat doe je nou meer dan? We hebben spelen je cijfers al in? Nee. We hebben 12 acts. Er komt een te gekke band uit Amsterdam, de Hippo Brothers. We hebben zelfs een kwartet met Joris Stepen. Een grote bassist die in New York woont. Die neemt Brian Don mee, saxofonist. Don Bryden heet hij. En zo hebben we nog wat meer groepen en workshops. Dus iedereen is welkom. 25, 26, 27 november. Jazz op Skiel. Zekers. We beginnen voor de gedragen bij de praten. Jazz. Goed. Jim, we spelen. Dank u wel, dirigent en orkest. Geef vooral terug wat mij betreft. Alvast tot de volgende keer. Dit is live in Oorwien. Crazy Tunes Jazz Band.
toffe band, hè? Machine dat soort muziek maakt ze. Jaren 20, 30, jazz, mooi oonkleid. De Crazy Tunes Jazz Band. En ze spelen dus op Skilge, op het jazzfestival wat er dus komt. Een aardig verhaal trouwens. Die hebben wel eens even contact met muzikanten in het Boeteloon, om het zo maar zo te drukken. Protten met Grains, de muzikanten. Spraakwater komt mij naar materiaal, dus die ik uitnodigen. Maar dat is wel aardig met die Grains. Dan nemen ze voort een heel soort oorartiesten mee. Nou, dat vinden we helemaal net een ramp. Zeker net dat het Ajax Lutjeboer is. Alles mooi dat je mee bent. Ja, leuk toch? Ja. Daar ben die jongens. Hoe zeg je dat? Zit ze in de kantine of zo? Spraakwater? Dat is, hangen we rechts rond nog, ja. Ja, Nou, halen we die er straks wel bij. ja toch? Ja. Want je hebt een nieuwe single uit. Ja. Een weekje of 3 geleden gelanceerd bij Radio Noord. Ja, zo hoort het ook. Ja, ik ben Groningen natuurlijk. Ik hoop dat het dat wordt. Dus afwachten. Ja, want hoe lang is het nou geleden dat jij over bent gegaan naar het Grunnings? Volgens mij was dat in 2017. Ja. Nog niet zo heel lang geleden. Nee. Wat was de aanleiding? Nou, dat was de presentatoren van het programma van Radio Noord, Café Martini. Die daagden mij min of meer uit. Zo van, nou, dat doet dus in het Gronings. Altijd in Engels, kom maar eens met... Weet je wel? Toen had ik zoiets van, ja, dat laat me niet zeggen. Dat moet ik er ook doen, weet je wel. Dus, en vandaar. En tot op de dag van vandaag. Ik vind het leuk om te doen. Ja, kom je van Ommeland of ben je een stadje? Nee, ik kom uit Oost-Groningen. Oost-Groningen. Dat is het rauwere gedeelte van de provincies. Nou ja, ik moet zeggen, zomers, ik kom er wel eens. Fantastisch mooi. Het is hartstikke leuk. Nee, 's winters wordt het een beetje donker daar. Ja, dat wel. Vooral het Hoge Land vind ik altijd heel somber. Maar Oost-Groningen is het Texas van Nederland. Ja. Nou, daar kom ik uit de Woorden, dat is in het Friesland. Dus de Friese Woorden, ja. Hetzelfde, ja. Daar stapel ik heel goed. Dit nummer, waar gaat het over? Het is eigenlijk een beetje zeg maar mijn walk of life eigenlijk. Van het begin tot hopelijk nog niet zo snel het eind. Hij ziet er nog stralend uit, man. Tot nu. Zeg maar. Ja, want hoe is het ooit begonnen? Want dat is natuurlijk een heel soort band spelen. Hoe zeg je dat? Je hebt heel veel bands gespeeld. Ja. Ik ben al vanaf 1979 ben ik in bandjes bezig. Ja, bedoel ik, die cv is behoorlijk lang, hè? Best wel. Ik was nog jong ook toen ik begon. Ben ik nog natuurlijk. Maar op het ogenblik heb ik voor het eerst sinds 1993 helemaal geen band meer. Want 050 bestaat niet meer. Gestopt? Ja. Ja, de mannen waren wat Iraken waren op leeftijd en die hebben geen zin meer om nog weer hetzelfde rondje te doen, zeg maar. Nee. Maar ik ben met een nieuwe band bezig. Dan kom je mooi hier. Maar nu solo, straks met Spraakwater. Ja. Tussen twee eeuwigheden en. Live in Noorderwien. Het is alweer een mooi zaadje leed, dat ik de ogen omdeed en tot me erin zette. Nu een keizersnee, mijn eerste leuke schreeuw, tussen twee eeuwigheden in. Om mijn kleutertje uit kleuterschouwen staat er al nooit meer, juffrouw's leven nooit meer door mij. Ik zoek ze nooit weer en ik begon me af te vragen wat al wel en nooit gaan. We moeten eten, drinken en onze nozen laten scheen. Hondwaan en leslaan leert leven te geven te nemen. En daar al laatst even keer tussen twee eeuwigheden in. Tik op knakkels van meester. Ik had de kop te wie een uitbie. Het was een mooie tijd. Mijn schouder was niks voor mij. Hij zat alleen de vogels boven vliegen. Stond schreef me meer rapport. Ik word het leven leren kennen. Van hoofd tot geurt. Ik kwam er snel achter. Het is vuils te kut. We moeten eten, drinken en onze nozen laten scheen. Hondwaan en leslaan leren leven te geven te nemen.
en dat alles een keer tussen twee eeuwigheden in. Ik wil niet krom liggen voor geld, ik heb nooit veel te besteden. En tijd is nooit te koop, het leven duurt maar even. Beter baan bestaat nooit, voordat je tijd zeker wel. Kinderen zijn mijn op de remtram, hij gooit me al te snel. De eerste grijze hoorn van in het gezicht. Staan stief op de ijsbaan met zo'n zieleutje wicht. Ik denk aan mijn aan, ze ben alweer de beste 17. Want dat staat ons allemaal te gebeuren. Er komt geen ene onderhoed. We kunnen de tijd dat teruggezet worden. Het gaat zo snel vooruit. Tussen twee eeuwigheden in. Tussen twee eeuwigheden in. Tussen twee eeuwigheden in. Tussen twee eeuwigheden in. Ja, mooi nummer. Zeg maar even akoestisch hier in deze studio. Ik zet hem er even bij. Dit nummer is ik op YouTube te zien en dan krijg je iets meer bandloot. Dus dan ben er ook al je muzikanten bij. En remember this guy, Alex Lutjeboer. Ik hiet al even zijn, ik hier een spraakwater uitnodigen. Dan krijg je Alex, maar ik krijg spraakwater er ook nog bij. En die had een nieuwe plaat uit. Hege Vive of zo? Hoge Vive. Oh, Hoge Vive. Oh, je Vive. En Hoge Vive is? Ja? High five. Fries. Hoge Vive. Hoge? Ja. Hier. Nou, iets met high five. Vijven? Ja. Nee, kan dat niet. Ik bedenk nog iets voor jou. Ja, De nieuwe single, hè? Primeur bij jullie, hè? Weet je dat wel? Vandaag voor het eerst live. Te gek. Te gek. Maar hier komt met mij Alex hoor. Is Alex een goede maat of zo? Hoe zit het eigenlijk? Altijd al, hè? Altijd al. Ja, al jaren. Ja, we hebben al vaker wat samen gedaan. Dus vroeger. Maar nou, Molens en Rozen. Met z'n drietjes, hè? Molens en Rozen. Ja, maar ik ben even de verwarring in mijn holle. Er is een Alex Lutjeboer. Er is een spraakwater. Ja. Maar er is nog een act. Ja, dat is dus bij met z'n drietjes. Is Molens en Rozen. Wat betekent dat? Molens. Met weekends en Rozen. Oh. Maar dan in Grunners Molens en Rozen. Ja. En we hebben dus het nummer Pleintje. Zie je op het t-shirtje. Pleintje. En Pleintje was dus vroeger een kroeg. Ja, vanaf A18 nog wat bestaat het pleintje al. Dus meerdere uitbaters. En één daarvan was Koos van Dijk. En Koos van Dijk. De Koos van Dijk. Juist, met Herman Brood. Dus zo is dat allemaal begonnen in het pleintje. En daar hebben we dus het levenslied van gemaakt van het pleintje. Yes. Maar spraakwater, wat je hem keer aanleggen, wij noemen het spraakwater de maand, toch? We doen eerst Molens en Rozen en dan doen we spraakwater. Ja. Leuk maar, springlevend dus. Ja, we hebben er zin in. Ja. Kom maar op. Prot op een paard in Grace. Is het weer veel spelen momenteel, ook in Groningen? Is het allemaal weer een beetje hersteld? Wel wat meer nu, ja, dat klopt. Je hebt nu weer meer gigs dan in het begin. Maar het moet wel weer op gang komen. Ja, maar dat geeft niks. Dit is ook weer goed. Goede promotie. Goede promotie. Ja, absoluut, absoluut. Hoe is het met die man, Alex? Drukke jonkjes, hè? Behoorlijk. Ja. Ze houden me wel bezig. Ja, hè? Die knuppels. Mulder Rozen. Mulder Rozen. Dat staat eigenlijk voor Winschoten. Er is een molen in Rozenstad. En het pleintje die stond in Winschoten als een roemrug café waar Herman Brood eigenlijk is ontdekt door Koos van Dijk. Omdat hij zijn naaldje was verloren in de kleedkamer. Dat verhaal ken je misschien wel. En dat staat in Winschoten en dat is het idee erachter eigenlijk als het erop aankomt. En dat ik wil dat ik naar Roestal wil. Wil je daar in moet leggen? Want dat begint ze nou. Er zijn twee refreintjes eigenlijk. Of eigenlijk is dat het refrein. Ik wil dat ik naar Roestal wil. Dus het op Gronings eigenlijk. Ik wou dat ik naar huis toe wou. Er zat ooit iemand aan de bar. Die was zo dronken. Die dacht bij zichzelf. Ik moet naar huis. Maar ik heb helemaal geen zin. Dus ik wil dat ik naar Roestal wil. Live in Noorderwien.
Zie van nieuwe fans spelen, Wildbound Herman Broos. Gooit er in een pleintje, misschien wat uit dat doos. Als een ook idioot, met een film bloos. Zwien dat is ja gold, dat pak een kleine kraut ja groot. Ga speelt nog gewoon aan de kou. Aan de kou. Op de kroon of live alone. Live alone. Beloof die Chris gaan speed. Plus op roere muziek. Ik voel dat ik door de stal word. De punten liggen piep weer vol. Ik voel dat ik door de stal word. Maar ik snap er nooit zo iets. De zon komt op. Boeten wordt alweer licht. Ik wil nog nooit naar huis. Maar pleintje gaat zo dicht. Gewoon en degelijk, ja dat was het Sound IP. Den Waaspleintje zeker worden net wat voor die. Blaaie mallen sikken, met anti-neutron boomstikken. Een snoekie petje kriel, ze me beetje was gekwiel. Couch verdiend bracht een brood en bracht een rock'n'roll feel. Deze krauw staat brand maakt in de zomermuziek ziel. Ik voel dat ik door de stal word. De punten leven piep weer vol. Ik voel dat ik door de stal word, maar ik heb nog nooit zo vies. Ik voel dat ik door de stal word. De punten leven piep weer vol. Ik voel dat ik door de stal word, maar ik sta wie dekker in het kriet. De zon komt op. Boeten wordt alweer licht. Ik wil maar nooit naar huis, maar het pleintje gaat zo dicht. Ja, bij Kroes was het toen zoals die duimblaad. Stond te vol, geen had meer vrij om te tapen. Zoeken, kroeken, was al wat er wou. Divo en Divi in de lappen. Jem drukken ze maar blieb mijn pak moet loeken. Van de kelder stond ook op stoeten. Valt erin, scheen raar, wij konden weer lopen. Met toch wollen zonder heel mooi in de koop. Wees waar de dag met de pieten vol. Ik voel dat ik door de stal word. Ik voel dat ik door de stal word. De punten leven piep weer vol. Ik voel dat ik door de stal word, maar ik heb nog nooit zo iets. Ik voel dat ik door de stal word. De punten leven piep weer vol. Ik voel dat ik door de stal word, maar ik sta wie dekker in het kriet. De zon komt op. Boeten wordt alweer licht. Ik wil nog nooit naar huis. Het pleintje is los. Op bergen. Mooi. Traaigerezen zou het werk te zien met hun eigen taal. Dat is toch fantastisch. Daar kan ik altijd wel heel erg van genieten. Goed. Alex Lutjeboer die zit nu in de kroeg even een pilsje. Grunninger pilsje gaan we ervan zetten. Hebben we erbij de heren voor Sprookwater nog. Met lege vieven of hoge vieven. Wat is het nou eigenlijk? Hoge vieven en lege vieven, hè? Ja. High five en low five. Het is tijd natuurlijk. We hebben natuurlijk de coronatijd gehad. En nu kunnen we lekker weer los. Lekker live spelen. Allemaal high fives en low fives geven. Mooi Willem. Wat voor plaat is het? Een vrolijke plaat? Kwarte noemers, lange noemers? Hip-hop. Allemaal hip-hop. Ja. Allemaal hip-hop. Ja. Let's go, hip-hop. Oude lullen krentenbrood. Ja. Nee, maar ik zag wat Harry zegt. We gaan er gewoon voor. Het is een optempo nummer. Lekker gek doen en met z'n allen genieten. Juist. En primeur, hè? Primeur bij Friesland, hè? Noorderwind live. Oh, echt wel. De single. Stijlen om een lijntje, klap om erop. Ook in top-down, klap om erop. En op Toverland, klap om erop. Van Stakker voor een Zaans, klap om erop.
Ik ben Haam en ik kom uit Grun. Wat wil niet in begin? Het is een kwestie van gun. Als ik gooi brood met kind nooit loon. Je zal het wel hoort, maar het mag nooit boord. Kom op vinden wat het grunnige land. Onthoog met je hand van stakken tot aan zijn. Kom maar kom op, klaar om erop, tik op. Geef nooit op, denk nooit dat ik stop. Hoge wieven, lege wieven. Hoge wieven, lege wieven. Hoge wieven, lege wieven. Nooit zo zacht, het mag wat stieven. Ik ben Tinus en ik kom uit Grun. Wat wil je nou begun? Het is een kwestie van gun. Als ik gespeeld, het is nooit een geleun. Ik heb groot geheugen en dat is gewoon leuk. Kom uit Pekel, uit Grunnige Laan. Omhoog met je haan van stakken tot aan staan. Kom maar op, klap maar op, tik op. Geef nooit op, denk nooit dat het stopt. Staat in om een landje, klabom erop. Ook in Totdamtje, klabom erop. En op Togeland, klabom erop. Van stakken tot aan zand, klabom erop. Hoge wieven, lege wieven. Hoge wieven, lege wieven. Hoge wieven, lege wieven. Nooit zo zacht, het mag wat stiever. Duik in mijn moekenstoel. Harde stoel met een bukkebol. Soms ook met schieverhol. Dan ga ik met de woorden Aan de hol. Als je feestje baat, dat zul je beraden. Maar de hand nu de maat, maar hef vertraad. De barrel op baan, spij in de klaan. Maar ook nog voelen, boksen sjaan. Staat in om een landje, klabom erop. Ook in Totdamtje, klabom erop. En op Togelandje, klabom erop. Van stakken tot aan zand, klabom erop. Hoge wieven, lege wieven. Hoge wieven, lege wieven. Hoge wieven, lege wieven. Nooit zo zacht, het mag wat stieven. Tinus doet pekel, kind houdt zingen. Op zijn gitaar heeft een vlotte vingers. Zo kan het brengen, zien ook bedwingen. Geen indringers, alleen met zingers. Haar moet vinden wel eens een vlotte proter. Wat Toyota, hij drinkt geen boter. Daar komt Lotte den herrenkoten. Slaagt een floten, huurt de vrouw in schoten. Gooit nou gebeurt, elk mag er heun. In geun de kleur, in de muur komt scheurt. Het zal hem wat reun als een onderbok scheurt. Hij mag thuis zoen als een uberboksen scheurt. Straat in om een land, klabom erop. Ook in Totdamtje, klabom erop. En op Togeland, klabom erop. Van stakken tot aan zand, klabom erop. Hoge wieven, lege wieven. Hoge wieven, lege wieven. Hoge wieven, lege wieven. Nooit zo zacht, het mag wat stiever. Woehoe, yeah. Mooi wat in, Tinus. Ja, bloedleuk. De man van Spraakwater. Mag ik het wel goed uitspreken trouwens uit Grenzelandwij en Alex Lutjeboer. Die houdt koffong in een kroeg. Nou, komt altijd goed. Altijd feest met de man. Je had misschien al jeder zien in dit programma. Een beetje waarom in de tiergang met de Crazy Tunes Jazz Band. Toen kwamen we uit in de jaren 20 en 30. Dit is Joanne. Ze komt hier uit Visselwijs. Fantastische zangeres. En Joanne, dus is iets later in de vorige eeuw. Maar ook een beetje waarom in de tiet, hè? Ja, klopt inderdaad. Ja, ik ben vooral fan van jaren 50, 60, de Rita Franklin en nou ja, de Frank Sinatra en alles, ja. Toen weer de muziek echt nog puur, hè? Ja, prachtig. Ja, heel mooi, ja. Trouwens, dat een product Alleen nog maar eigenlijk. Alleen maar. Ja, en natuurlijk de moderne versie, de Michael Bublé. Dat is ik volg natuurlijk hinnen. Ja, dus, maar inderdaad wel dat genre muziek, dat schaalt bij mij inderdaad altijd door de boksen. Maar Michael Bublé, een beetje een held. Maar altijd muziek en de stijl live hindergeest, hè? Ja, ik ga een keer eerder zien. En, Ben je voorbereid? Ja, ik ben voorbereid. En de grap weer dat ik heel erg enthousiast weer. En dat ik man lief eigenlijk een beetje verplicht mij nam hier. En dat hij eigenlijk nog enthousiaster weer als mij. Die nog steeds fan? Ja, en hier woon nou, ik wil heel graag weer mij. Dus dat ga ik heel goed doen. Dat is geweldig. Hartstikke mooi verhaal. Dat vertaalste, hoe komt het dan? Want pik die nummers eruit, die stuurt dorst. Want ben vaak wel weer nummers van een lettere periode. Maar die wist dan, ja, maak het zeggen, verjazzed of een beetje easy listening van maken? Ja, zoiets denk ik wel. Ja, maar ik hoor wel heel erg van de originele versies. Maar inderdaad, het festival wat ik aangehend van is een vernieuwde versie. Maar dat is een nijnoemer in een jaske van de jaren 50. Ja, een beetje easy listening-achtig. Hè? Ja, absoluut. Ja. Ben je met cd bezig, Jerk? Ja, ik ben inderdaad bezig met cd. En dat ben voornamelijk covers. En nou ja, een beetje op zoek nog naar mezelf. Welke nummers ook daarop ha wil. Maar ik ben wel dwaande. Ja. Komt helemaal goed. Te gek, dat is het best. Hoe heet het nummer? Creep. Maar dan even in een heel oor jaske. Joanne, live in Noorderwien. When you were here before, I could look you in the eyes. You're just like an angel. You're
skin makes me cry, and you flow like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so very special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts. I wanna have control. I want the perfect body. I want a perfect soul. And I want you to notice when I'm not around. You're so very special. Yeah, I wish I was special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. She runs, but she's running out of I said she's running out. She runs, runs, runs. I said she whatever makes you happy, whatever you want, you're so very special. Yeah, I wish I was special, but I'm a creep. Ooh, I said it. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong. I'm a creep. What the hell am I doing here? Oh yeah, oh no, hey, I don't belong here. I don't belong here. Ja, ik doe het dat je Creep op deze wijze nog nooit jet hast. Ik vond hem heel erg mooi. Ik ga nog een nummer doen. Joanne. Hier is het al even hoor. Dwaande mij de cd, maar nog in de fase van het uitkiezen van de nummers? Of had je al een paar opname? Ik haal een paar opname, maar nog heel erg in de keuze van welke komen er nog bij. En ik vind het altijd wel fijn om een soort thema in een cd te hebben, in de zin van wat voor soort muziek. Dus dat het net van hot naar her springt.
Du vertelt ze naar Michael Bublé, want dat vind ik fantastisch live te zien. Even nog in eigen live optredens. Wat had hij in de holle? Komt ooit nog eens bij een echte show, dat denkst late night en een beetje chill modus of had heel wat oors in de holle? Nou, op zich is dat natuurlijk hartstikke mooi geweest. Maar dan lezen we nog net echt plan. Ja, als dat de CD ingekleerd is, dan willen we daar natuurlijk wel iets mee doen. Ja. En dan is het daarna, carpe diem. Zien wat er op je aankomt en wat er gebeurt steeds maar. Ja. Eerst maar even opnemen. Ja. Leuk dat je het wist. Er staan nog hier nummer. Maar ik neem alvast oorskier van hem. De wiert voor deze week in ieder geval. Bedankt voor het zien en Harkin. De gasten bedankt voor hun komst al een keer. Nou, week ben we er weer met allerhande leuke gasten, optredens. Dus tune vooral in. Of zoek even op internet www.youtube.com/Noorderwien. En er staat gewoon alles van de, wat is het? Oranje 14, hier. Joanne, welk nummer gaan we nou doen? I'd Rather Be Blind. Live in Noorderwien. Something told me it was over when I saw you and her talking. Something deep down in my soul said, "Cry, girl." When I saw you and that girl walking out. Ooh, I would rather go blind, boy, than to see you walk away from me, child. So you see, I love you so much that I don't wanna watch you leave me, baby. And most of all, I just don't wanna be free, no. I was just sitting here thinking of your kiss and joy, warm embrace, yeah. When the reflection of the glass that I held to my lips now, baby, revealed the tears that was on my face. Ooh, baby, I'd rather be blind than to see you walk away from me, yeah. And baby, I'd rather be blind, boy, than to see you walk away.